Hoi allemaal, welkom bij een nieuwe video. Ik heb meegedaan met een swap. En voor deze swap mochten we 5 cadeautjes maken. 3 daarvan zijn echt creaties wat het cadeau zelf is. En 2 daarvan zijn de creaties, de verpakking van gekochte cadeautjes. En in deze swap was het thema eigenlijk kleur. Je maatje koos een kleur. In mijn geval koos mijn maatje geel. En zelf mocht ik er een kleurtje bij kiezen. Ik heb blauw gekozen en daarmee heb ik creaties gemaakt. En die wil ik jullie heel graag laten zien. Elke dag mag het maatje een cadeautje openmaken. En op dag 1 was het een creatie. Daarvoor heb ik dit tasje gemaakt. Een beetje een handtasje idee. Ik heb papier gebruikt van de Action, van de Craft Sensations. Ik heb daarbij ook een tassel van papier gemaakt, van hetzelfde papier. En een rozet als sluiting. Je kunt het tasje zo openmaken. En aan de binnenkant heb ik een doosje geplakt. En daar staat op Surprise. Dus dat moet ze natuurlijk openmaken. En daarin heb ik allemaal leuke patoeties uitgestanst en in elkaar gezet. Toch een klein cadeautje waar ze dus zelf nog mee kan knutselen. Ik heb een leuke kip gemaakt. En hier een pinguïn heb ik gemaakt. Ik heb de eenhoorn gemaakt. Dit schattige eendje heb ik gemaakt. Een zeehondje. Leuk zijn ze, hè? Het is zo'n leuke stanzenset. En daar kan je dus ontzettend veel verschillende diertjes mee maken. Dit varkentje onder andere. Een lief beertje. En nog een lief weersbeestje. En er zijn nog veel meer die je kan maken. Maar ik dacht, dit is een leuk aantal. En zo gaat het doosje weer dicht. Dus dit is het eerste cadeautje wat ze gaat openmaken. Inmiddels heeft ze natuurlijk alles gekregen. En dit filmpje laat ik pas zien nadat het is gegeven, want anders zou het jammer zijn als ze het al zou zien. En ik moet het straks nog mooi inpakken en dan ga ik nog een mooie tekst met daarop de nummers ook maken. Maar ja, dit wordt dus cadeautje nummer 1 wat ze gaat openmaken. Dan op dag 2 mocht je een gekocht cadeautje geven. En daaromheen heb ik een kleine stans gekocht. Daarop staat hoera. Die kan ze uitstansen. En op verjaardagskaarten en dergelijke natuurlijk gebruiken. Of een andere hoera moment. En een flesje Nuvo Drops. En ik heb daar dus omheen een pakje sap gemaakt. Dus als je dit openmaakt, dan kan ze daar de cadeautjes uithalen. Die ik al wel heb ingepakt. Dus die ga ik even laten zitten. En daaraan heb ik een lange tessel gehangen. En ik heb een citroentje gehaakt, want het is zogenaamd citroensap. Citroenlimonade. En ook van Craft Sensations dit citroenenpapier. En When life gives you lemons, make lemonade erop. En ik heb er een rietje in gestoken. Het is natuurlijk niet echt, je kunt er niet echt uit drinken, maar ik vond dat wel leuk uitzien. Dus dit is het cadeautje voor dag 2. Dan heb ik voor dag 3 ook iets leuks gemaakt, vind ik zelf. een boekenplankje met daarin 4 kleine boekjes zogenaamd. En het boekenplankje heb ik versierd met een rozet. Hoe heet dat ook weer? Libelletje van Marianne Design. Een ijsje. Plaatje van een ijsje, wat pailletjes. En overal dus zoals je ziet geel en blauw gebruikt. Geel de wenskleur van mijn maatje en blauw mijn gekozen kleur. En de boekjes zijn eigenlijk vrij eenvoudig. Het zijn doosjes. En in ieder doosje heb ik met dat elastieke band wat je nu bij de Action hebt besluit in gemaakt. Leuk versierd. En in de doosjes heb ik in dit geval rosetjes gemaakt. Ook in blauw en in geel tinten. Die mijn maatje weer kan gebruiken op projectjes van haarzelf. En ik heb met de kalkinktjes heb ik labeltjes gestempeld. Zogenaamd op de rug van het boekje waar dan de titel eventueel op zou kunnen staan. En ik heb deze versierd met een klein bloemetje.
De ander hiernaast. Dus ook trouwens allemaal papier uit blokken van Craft Sensations. Van de Action. Dit boekje heeft de kleine panda als kaft. Ik heb er een eyelet in gestanst. En een bedeltje van een kleine papieren tessel die ik zelf heb gemaakt. En een vlindertje aangehangen. Ook weer met de kalkinktjes een label gestempeld. Hiervoorop heb ik een bloem. Die heb ik uitgestanst. En ook de libellen van Marianne Design gebruikt. En dan een zilveren sluiting. En hierin heb ik allemaal bloemen gemaakt. Die ik in geel. Geel tinten. Die zij ook weer kan gebruiken op haar projectjes. In het derde boekje heb ik eigenlijk weer hetzelfde. Het kleine bloemetje, maar dan in het geel. Hiervoor op een mini envelopje met een mini strikje en een klein labeltje erin. En dan de inhoud had ik, oh ja, gehaakte bloemetjes. Ook in geel en in blauw tinten. Die ze ook weer op projectjes kan gebruiken. En de laatste is dat grappige tacklepapier. En daarop heb ik met de lint een roos gemaakt. Met wat gestanste blaadjes. En weer die banden van de die nu bij de Action. En heb ik allemaal strikken gemaakt. Dus ik heb een citroenstrik en een bananenstrik. Hier een met huisjes. Allemaal in geel en in blauw tinten. Die zij ook weer op haar projectjes kan gebruiken. Dus ik hoop dat ze het leuk vindt. Dus het is een leuk cadeautje en ook nog dingetjes erin die ze kan gebruiken. En die kunnen dus hier allemaal op een rijtje in het boekenkastje, boekenplankje. Ik heb deze projectjes merendeels van ook van YouTube filmpjes. Vaak zijn die wel in inches. Ik zal als ik het kan vinden weer terug de linkjes doorsturen. Maar als jullie het leuk vinden, als jullie dat ik dit in centimeters ook nog met jullie samen ga doen in een filmpje op mijn YouTube kanaal. Laat het me weten welk projectje dat dan zal zijn. En dan ga ik die opnemen met centimeters en dan tegelijk met jullie maken. Wat eventueel wat makkelijker is voor degene die het moeilijk vindt om met inches te werken. Dus dit is het boekenplankje, mijn cadeau van dag 3. Dan heb ik het cadeau van dag 4. Daarin mocht je weer een gekochte cadeautje doen. En dan heb ik dit boekje, dit mapje gemaakt. Daarop heb ik weer een patootie geplakt. Het pandabeertje deze keer. Weer een strikje. Plaatje uit een blok of een tekstje uit het blok van Action. En een mooi bloemetje met kraaltjes als hartje. Gele kraaltjes. Dan kan je dat met klittenbandjes openmaken. En aan de binnenkant heb ik leuke labels in dezelfde kleuren van het blok. Ik heb een schutje gemaakt van sodaflesjes. Eentje is gewoon dicht en de ander is een schutje met een leuk plaatje erbij. Hier was ruimte voor een pen. Ik had alleen wel wat moeite om de pen erin te krijgen, maar het gaat nu wat makkelijker. Ik had het met een parkerpen gemaakt en toen dacht ik, nou die was niet een mooie kleur, ik wilde een nieuwe kopen. Dan hadden ze deze bij de Action met een mooie blauwe kleur, precies zoals de rest. En toen was het even priegelen om erin te krijgen, maar dat is gelukt. Hieronder is, heb ik een notitieblokje die je er zo ook weer uit kan schuiven. Dus die is met dat karton hieronder. Heb ik gewoon een, het is geen pocket, want hij is niet gesloten aan de onderkant. En daar kan je dan dat karton van de laatste pagina, kan je zo ertussen schrijven. Dus als dit blokje vol raakt, dan kan ze dat ook nog weer wisselen. En hier staat het al, this is for you, please unwrap me right away. En hier tussen heb ik het cadeautje. Ik heb hier een pocket gemaakt, daar past er het precies in. Het was even wringen, ik ga hem er ook niet uithalen. Het is wel één keer erin en één keer eruit. En dat zijn, dat is een Dutch Doobadoo mal van de bijtjes en de bijenkorf. Dat is een hele leuke. En ik hoop dat mijn maatje ervan houdt. Ze schreef al dat ze hield van diertjes en zo. Dus vandaar ook alle patoeties die overal voorbij komen. En die bijtjes zijn ook heel schattig. Dus ik hoop dat ze die nog niet heeft en dat ze daar blij mee is. Dus dat is mijn mapje.
voor dag 4, cadeautje. Oh ja, hier had ik nog die leuke hond ook uit dat geel-blauwe blok van Craft Sensations. En dan mijn laatste cadeautje is deze Craft Caddy, noemen ze het. Ik hoop, ik krijg het al niet eens onder de camera. Momentje, ik ga even op pauze drukken en ik ga mijn camera iets hoger zetten. Ja, daar ben ik weer. Ik heb hem even op wat boekjes gezet. Maar dit is mijn Craft Caddy die ik voor haar gemaakt heb. Het is eigenlijk een zeshoekige tas met een mooi hengsel eraan. En aan haar aan zitten allemaal bakjes waar ik allemaal leuke goodies in heb gestopt. En hier kan ze er lijm en er lineaal en allerlei dingetjes die je gebruikt zo mooi voor op het bureau neerzetten. Ik heb om en om een doosje versierd met weer een patootie. Deze leuke met een brilletje heeft hij gekregen. En hier een bijtje met bloemetjes. Misschien moet ik het zo laten zien. Dan hoeven jullie je hoofd niet zo scheef te houden. En dan om en om zit er dus niks. Oh ja, en hier dan de eend met een cadeautje en een ballonnetje. En in ieder vakje heb ik iets gemaakt. Ik heb in 3 daarvan een doosje. Pas een doosje. Waarin in dit geval blauw en gele bloemetjes zitten die ze kan gebruiken. In dit doosje ook met dat leuke papier, dat zit je meteen goed. Heb ik een beetje Ibiza lint met franjes gestoken op een uitgestans kaartje. Zodat je die ook weer mooi op kan bergen eventueel bij de andere lintjes. Hier nog een doosje. En daarin zitten gele en blauwe pomponnetjes in allerlei maten. En sommige met glitter en andere gewoon. En in de andere 3 vakjes heb ik zakjes gemaakt. Met een topper erop. En deze keer met een blauwe stippentopper. Een citroenenstrikje en dan een tekstje erop. En hierin zitten dan gele en blauwe wasknijpertjes. Deze heb ik ook weer het stippentoppertje of stippenpapier gebruikt. Ik heb er een bloemetje, een zonnetje en een label en een bannertje op gedaan. En hier zitten knoopjes en lintjes in. Die ze ook weer kan gebruiken. En hier de laatste heb ik blauwe en gele glitterstenen die ze kan gebruiken. En daar heb ik een bloem en 2 steentjes opgeplakt. En dat was mijn swap in geel en blauw. Dat was ontzettend leuk om te maken en om te doen. Wat ik al zei, het is allemaal van andere YouTube-pagina's heb ik het afgehaald. Wel allemaal met inches gewerkt. Als jullie het leuk vinden, laat me weten welk projectje jullie graag in centimeters uitgewerkt zien. En dan ga ik voor jullie aan de slag. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei!